Zuidwest-Friesland had de meeste dieken van alle Nederlandse gemeenten om skin te houden. Maar ook hoor meer dan 1100 kilometer. En dan gaat er aardig wat zout doorheen. Dan praten we over 70 tot 100 ton. Nou, en in joert dan gaat er wel 50 tot 100 ton terug. Ja. Het werk wordt dien terug mensen die gewoon wij in de greenverschenning op Jiskewijn en in Vijwijn aan het werk binnen. Zij draaien nou dagen van 12 uur om de dieken beginbaar te houden. Vanmorgen om 4 uur. Om 4:15 werden we gebeld. En 4 uur was ik ongeveer op het werk. Dus je hebt er al heel wat uren op zitten. Heet echt verroerig jongen op het dik? Ja, vanochtend was het echt sneeuw, echt glad. En nou op bepaalde plekken ook nog wel. Zoals hier eigenlijk zo. En het begint nou wel beter te worden. De gemeente struit en scoot op de troggeende routes. Een paar keer daags komen de wijn derdel. Ik vind het altijd heel leuk werk, ja, absoluut. Want, je hebt al een beetje het idee dat je er ergens voor doet. Meestal ben ik blij met je werk. In het grote lijn zijn ze heel blij, ja. Absoluut. In Wenwieken bleef de sneeuw voor eerst nog lissen. Daar wordt net struit of scoot. We kunnen net alles naar komen en dan wordt het te meer rieden. En dan heeft het zout te weinig effect. Als het net genoeg inrieden wordt, dan kun je lieke goed net struien. Nee, nou, dan moet je er zoveel zout op gooien en dan heeft ik weer een kostenplaatje. Dat is net de betelling. Zoveel zout met er dan op. De gemeente bezocht de waarsverwachting 24 uur in het voor. Zolang het nodig is, bleven zij struien en scowen.